En wat doe je dan precies dan? Wat, zeg maar, je zit... Zorgondersteuning en beveiliging. Oké, okay, dus zeg maar wanneer op de psychiatrische afdeling iets... Op de psychiatrische afdelingen. Wij zijn degene die ook hoardings mogen toepassen op het moment dat het moet. We zijn er zeer zeker... We zijn er voor de extra hulp van mensen die daar al aan het werk zijn. Op het moment dat er... Ja, waar wij eigenlijk zeg maar onze veiligheid extra kunnen bieden. Ja. En natuurlijk ook die zorgondersteuning op het moment dat... Ja, een cliënt medicatie moet binnenkrijgen en het oraal niet wil doen. Dan kan het zomaar zo zijn dat het onder dwang moet en dat soort dingen. Ja. En daar zijn we er dan. En daar moet je dat alleen ook spuitjes geven en zo? Nee, ik persoonlijk zelf geef geen spuitjes. Ja. Maar we hebben wel natuurlijk al die mensen die natuurlijk van dat soort kaliber zijn op dat moment. En wij zijn er dan om dan die extra hulp te bieden, zodat dat goed verloopt. Ja,